Hey, welkom bij een nieuwe aflevering van Rosso's Running Channel. Vandaag zijn we in Grandval in Zwitserland. Het is mooi weer. We gaan een mooie run doen. Ik ben heel benieuwd. Ik hoop jullie ook. Tot zo.
Wat een prachtig mooi gebied is dit, zeg. Echt prachtig. Helemaal tussen de bergen hier. Ja, zoals je kan zien. Zonnetje schijnt heerlijk. Het is super weer. Nou, ik heb jullie nog niet verteld dat dit mijn laatste internationale run is. Ik ga na vandaag weer terug naar het pittoreske Nederland. Maar, oh, wat een mooi gebied is dit, zeg. Dit is echt genieten plus 10. Nou, ik ga nog even een stukje verder rennen. En zoals jullie weten, half verdwalen. Mijn vrienden die hier wonen, hebben gezegd dat het onmogelijk is om te verdwalen. Maar ik zie het wel weer gebeuren. Laten we verder gaan. Light in your eyes, you get the color you want to be. I'm trying.
die weggetjes naar beneden, die trek ik altijd wel. Maar die steile wegen naar boven, mijn god, echt. Dat gaat je toch een potje in de beenspieren zitten. Dat is niet gewoon meer. Maar ja, het is niet anders. We zitten nu op 3,8 kilometer. Ik, nou, wat ik gehoord heb, nog een kilometertje of 3 te gaan. Voor ik terug ben in het wonderschone Grandval. Dus ja, we moeten dat maar even doen. En we doen het met plezier. Yes! Jampie zou Jampie niet zijn als hij niet verkeerd zou lopen. Ik heb het weer gered. Ik denk dat ik een afslagje te vroeg naar rechts ben afgeslagen. En door.
Jan, het is onmogelijk om hier verdwaald te raken. Missie geslaagd. Heerlijk. Dus ja, ik weet niet of Google wegen voor deze prachtige natuur heeft. Maar ik ga nog even achter het bosje kijken of er alweer een weg te zien is. En anders blijven we nog even langer genieten van dit prachtige berglandschap. Maar ik denk dat het vast wel goed komt. Moeilijker dan Saint-Étienne kan het namelijk niet zijn. Denk ik.
Nou, dat was hem weer. Grandval. We hebben hem gered. Ik zie jullie zo op het terrasje. Tot zo. Dat was hem dan. De allerlaatste film uit het buitenland. Het was een heerlijke run hier in Zwitserland. Ik heb er echt van genoten. Prachtig mooie bergen, prachtige natuur. En Jackie en Anja, dank je voor de gastvrijheid dat ik hier even mocht blijven. Wij gaan weer terug naar Nederland. En ik hoop dat de wedstrijden daar weer snel beginnen. En anders probeer ik hele mooie plekken in Nederland op te zoeken. Ik ga even een lekkere Jack beer drinken. Gemaakt door Jackie. En ik zeg... Tot de volgende keer. Tot in Nederland. Tot de volgende Rosso Running Channel. Tot ziens. It's a wrap. Yeah, it popped good, so so I don't want to do it again. In one take, I never do it. Yeah, I never do it in one take.